Het is de bedoeling dat wij nog meer van dit soort mooie auto's hier krijgen. Want wij gaan dit weekend in de Alversterentocht rijden voor eenden en zat het mooi heet derivaten. Ik ben eigenlijk wel nieuwsgierig. Waarom hebben deze auto's eigenlijk de naam Lelijk Eend? Dat is een naam die hun joen is bij de officiële presentatie in 1948 in de Parijse Autosalon. De auto was zo controversieel, zo verschrikkelijk lelijk in de ogen van het publiek en van de journalisten. Dat een van de journalisten zei van ja, eigenlijk is het een lelijke eend. En vanaf dat moment is het natuurlijk zijn heldennaam, zijn geuzennaam worden. Dus de stap hier eigenlijk al je meestal zonder smaak doen. Je stapt meestal met een heleboel smaak en met een heleboel gevoel voor authenticiteit. En met een heleboel gevoel voor humor en met een heleboel gevoel voor originaliteit. Ik neem aan dat die voor jou de mooiste is van deze rij. Oh nee, ik heb absoluut de flauwste kleur die Citroën ooit gemaakt heeft. Ik vind dit echt, het is zo'n nietskleur. Jo, hebben we de lelijkste onder de lelijke eenden? Nou, dat zou zomaar kunnen. Als ik even het rijtje langs ga, dan kom ik best wel in de buurt, ja. Maar ik vind dit gewoon een ontzettende suffe kleur. Celeste Bleu noemen ze het, heet het kleurtje. Dan lijkt het nog wat, zeg maar. Maar nee, ik vind het een heel flauw kleurtje. Wat ik begrepen heb, jou hebben een hele bijzondere. Ja. Wat is er zo bijzonder aan deze? Dat is een AKL. Dat is dus een hele luxe bestelinkt. Je kunt hem bij vrachtjes vervoeren, maar je kan hem ook gebruiken als persoonauto. We hebben dus een 4-persoons auto, dus de voorste stoel kan je wegklappen en dan kan je passagiers meenemen. Nou even een gemene vraag. Jouw vrouw zit naast jou. Ja. Wat is er belangrijker voor jou? De auto of de vrouw? Mijn vrouw. Ja. Absoluut? Absoluut. Al 45 jaar. Dus. Daar kun je een eend op. Wat zeg je? Daar kun je een eend op. Nee, daar kan er geen één tegenop.